welcome. This is the Energy Vibration Lezing voor de Schorpionetjes en Moonrising. Het is de tweede week van juli 2018 en de week begint vanaf 16 tot en met 22. Het is de week van een vuurweek en de zodiac energy is water en dus is best wel goed voor jullie Schorpionetjes, oké? In deze week heb je mee te maken met de Knock van Pentacles. De Knock van Pentacles is een man tussen de leeftijd van 22 en 40 en het is ook, ik kan een bericht dat geld is op weg naar je toe vanwege door een rechtszaak, oké? Vanwege de rechtszaak, geld is op weg naar je toe. Oké, als we gaan even verder, we gaan even bekijken de week, de crowning van de week en de situatie wat je hebt mee te maken in de week, hebt mee te maken met iemand dat is een Aries, een Leo of Sagittarian. Nou, deze man heeft creëert heel veel onrust, ontreg, onrust in je leven. En eindelijk is het nou tot een eind gekomen. Op maandag heb je die energy vibration van de 8 van Pentacles. Nou, de energy van de 8 van Pentacles, het is maandag zit je echt te werken, oké? En wat gebeurt op maandag is dat whatever de situatie is dat je hebt mee te maken met onderen, het komt tot een eind. Dus als je hebt een situatie met een stiermaak of steenbok en ontrek of een situatie wat mee te maken met geld en dat soort van dingen, het komt nou tot een eind, oké? Als we gaan even verder bekijken, dinsdag, woensdag, het is een les leer. Maar je nu hebben stability in je leven. Omdat whatever the conflict was, whatever the situatie is of was, now heb je conflict in. The conflict is now tot een eind and you have now rust in your life, oké? Voor de mannen boven 40, sommige van jullie hebben een situatie mee te maken met je vrouw of je partner of met je moeder. Nou, daar was een situatie dat daar was een man, dat is een Aries, Leo of Sagittarian. En deze persoon was in je leven voor een heel lange tijd. Deze persoon maakt heel veel conflict en heel veel onrust in je leven. En eindelijk, voor de mannen boven 40, eindelijk heb je, deze man is nou tot een einde. Oké, whatever de situatie is, whatever de conflict dat daar was, je hebt samen gewerkt met anderen en met die rekbank en dat soort van ding. En het kan een situatie dat jullie hebben met je buurman of buurvrouw, of dit was een oude kennis, dat hebben dingen van jou genomen en dat soort van dingen. En nou, dit is nou tot een eind gekomen, oké? Vrijdag horen jullie wat over je werk. En ik kon dat samenwerken. Misschien was je aan proeftijd en je krijgt om te horen dat je gaat in vaste dienst. Oké, misschien was je in proeftijd en je krijgt om te horen dat je gaat in vaste dienst. En dat is best wel goed. Middel van de week, sommige van jullie heeft een situatie met je moeder of je oma of dat soort van ding. En dat situatie komt tot een eind en nu heb je echt een celebration. Nou heb je echt, so it says, yay, eindelijk is deze situatie nou tot een eind gekomen. Als we bekijken zondag voor de jongere mensen, mensen van zeg maar 15 tot en met 40. Als je had een situatie met je vader, een onverschil met je vader of dat soort van ding, nou het komt eigenlijk tot een eind. Sommige van jullie gaat even connecten met je ouders. Sommige mensen dat hebben een conflict van mening met je ouders. There is a strong
connection now en een strong stability is dus zoiets als sommige van jullie hebben besloten even terug naar huis, naar je ouders om te gaan blijven. En dit is best wel goed. Dat was misschien een ruzie of misschien waren jullie uit apart voor een tijdje en jullie gaan nou in huis samen met je ouders te gaan wonen. Oké, het is weken waar heel veel verschil met werken, sterke stability en dat soort dingen is nou voor heel veel mensen goed gekomen. Dus de mensen die is in proeftijd, ja, je gaat in vaste dienst. Voor de mensen die hebben verschil van mening met je ouders, je moeder of je oma of zo thuis. Nou, daar komt stability. En de stability, en het is een les te leren, oké? Voor sommige van jullie, jullie hebben een situatie waar je moeder is een stiermaker of steenbok en je vader is een Aries, Leo of Sagittarius en je hebt gekozen voor je moeder. For whatever the reden was, je realiseert dat je vader was niet oprecht. En je hebt een eind gezet bij je vader en je besloten voor je moeder, oké? En zo kijk eens even verder. De jongere mensen, je gaat even samenwerken. Sommige van jullie winsten en droom is in fulfilling gekomen. Sommige van jullie hadden geholpen voor een situatie. Sommige van jullie hebben altijd geholpen om een goede relatie te hebben met je moeder of je ouders of je oma of je familie, je zus misschien. En dit is best wel uitgekomen, oké? Dus whatever de situatie, whatever dat je hebt geholpen voor, gevraagd voor, deze situatie is nou eindelijk tot de baan gekomen. En je hebt besloten, ja, dit is wat ik heb altijd willen hebben. En ik voel me goed. Dit is wat ik wil, oké? Dus laat je even zien dat de week komt tot een positieve eind. In de sens van meestal van jullie was op zoek en was in de staat om een familiesituatie te genezen. En waarom ontstaan zoveel onschil, verschil van mening, is het komt door een oude man. En deze oude man heeft heel veel onrust in de familie gedaan. Heel veel onrust in de familie gedaan. Deze man heeft zoveel onrust in de familie gedaan. Daar is heel veel praten. En zoiets als de Universal Engels en zo komt in en zegt, nou, we moeten nou een genezing voor deze mensen. We moeten even een genezing binnenkrijgen voor deze mensen. Zodat deze mensen kan even vooruit in zijn leven gaan. En dit is wat ze hebben gedaan. Is dat ze brengt vooruit een genezing. Zodat alles wat is gebeurd, dat jullie kunnen op een goede pad en een goede voet in je leven te gaan. En dit is in een positive sense. Niet vergeten om even te realiseren dat in deze week, whatever de situatie is dat je heeft met een ram, leeuw of een steenbok persoon, dit komt echt tot een eind. En een positieve new beginning start hierop voor jullie, oké? Een positieve new beginning start hierop voor jullie. Niet vergeten om even rust te nemen voor jezelf, omdat in deze weken het vraagt voor rust, especially op zondag. Op zondag realiseer je dat de situatie dat je hebt hierin gezeten voor een tijdje, deze situatie is nou tot een eind gekomen. En weet je, wees bedankt aan de mensen dat in deze tijd is ingekomen om deze situatie tot een eind te brengen. Omdat voor een heel lange tijd je realiseert dat iemand onder invloed in je leven. En nou besloot je om nee, ik wil de eerlijkheid. Ik wil dat deze conflict is tot een eind gekomen. En
als je vraagt, je realiseert dat je winsten en je droom gaat in vervullen in deze week. En dat is zeer, zeer positief, omdat wat gebeurt hier is dat een genezing komt in. En met deze genezing is een positief genezing waar je vindt echt dat de universe heeft echt jou geholpen. Dames en heren, luister naar de maandelijke lezing. En daar misschien vind je ook meer informatie over deze derde week. Is een zoete week voor jullie. Betekent dat de positieve week. En ik wens jullie een heel fijne tijd. Namaste. Tot volgende keer.